overdracht gekomen met de familie van de Torren. Dat is natuurlijk moeilijk te zeggen, dat gaat meestal telefonisch. Heb je wat contacten met mensen die weten dat men in een bepaald gebied in gronden en landerijen handelt. De eerste contacten zijn gelegd in begin 2005. Door eens informatief. We hadden toen een tweetal boerderijen te koop waar mogelijk het iets van de Torren of de familie van de Torren interesse in had. En daar is het eigenlijk mee begonnen. We hebben toen eigenlijk aan de vraag van of we dat helemaal bij elkaar konden ruilen, hebben we gezegd van nou, dat lijkt ons lastig. En, ja, hoe gaat dat dan? Op dat moment kwam net Piet Vis, die had besloten om zijn boerderij te verkopen. En daar in die hoek hadden we natuurlijk wat meer, deze hoek hadden we wat meer zicht op dat daar mogelijk een wat grootschalig akkerbouwbedrijf te realiseren zou zijn. Want nog even voor de goede orde, de familie van de Torren wilde een groot bedrijf. Ja, in elk geval toen in die tijd wilde men toch een bedrijf wat groter was dan 100 hectare. Ja, waar dat dan precies eindigt weet je natuurlijk nooit als je eraan begint. Maar nou, we konden toen eigenlijk al wel zien dat bij Piet Vis in de omgeving lagen wel wat mogelijkheden om gronden bij te kopen, om gronden ook uit te ruilen. Want dat is ook best een paar keer gebeurd. Dat mensen die naar een andere plaats schoven daar gronden inleverden en bij hun eigen boerderij weer het voordeel deden door een uitruil en daarmee ook wat schaalvergroting te realiseren. Dat was een perceel dat ooit bedoeld was voor bungalowbouw, dus recreatiegebied zou het moeten worden. Zover is het nooit gekomen. Die vergunning is nooit verleend. Maar het perceel was wel aangeplant, 25 jaar geleden denk ik ongeveer. Die bomen zijn er altijd blijven staan en dat was vooral bij de mensen van planologie toch een beetje doorn in het oog. Dat er in het open Schouwse gebied, het is eigenlijk geen schouw meer, het is de polder Zonnemaire, in het open gebied, daar een bos, het leek een soort bos daar midden in het landschap. En men wilde dat toch weer terugbrengen, graag naar de oude situatie waarbij er wat open landschap ontstond. We zijn met landgoederen bezig geweest, dat werd allemaal niet, dat kregen we allemaal niet voor elkaar. En toen kwam de heer van de Torren met het bedrijf van de heer Vis, wat hier lag de gronden geconcentreerd. Hier lag iemand die weer aansluitend een boerderij naast hem kon kopen. Nou, zo is er door schuiven en ruilen een hele oppervlakte tot stand gekomen. Toen was natuurlijk nog het belangrijkste punt om hier te kunnen bouwen. Nou, door overleg met de provincie, maar ook met de gemeente. En door te zeggen, er komt toch een stuk open landschap. Hè. Er kan een stuk van de bomen kunnen daar uit of herplant worden, want het valt onder de boswet. Dus daar moet wat mee. Kunnen we ervan maken dat er weer een nieuw open landschap ontstaat. Weliswaar moet er dan 1 bouwkavel voor een boerderij verleend worden en dan kan het gebeuren. Nou, dat vergt natuurlijk een hele poos overleg en ook iemand die dat dan gewoon durft te kopen zonder dat hij zwart op wit heeft, dat hij daar ook echt mag gaan bouwen. Hè. Dat zijn dan verwachtingen die gewekt worden. Dat is op zich goed gelukt. Gemeente en de provincie hebben daar op allerlei manieren aan meegewerkt om zover te komen. Nou, zo begint zo'n project aan te lopen en allerlei kavels die dan aangekocht worden en verkocht worden. In totaal zijn er 16 transacties geweest. Maar dat zijn ook transacties tussen een stukje dijk van een waterschap, stukjes dijk en percelen landbouwgrond die gewoon 1 op 1 aangekocht zijn. In zo'n ruil zitten dan weer meerdere partijen. Hè. Deze verkoopt in principe van de Torren en die koopt zelf weer op een andere plaats bij het Rijschor. Weer een naastgelegen boerderij terug. De meeste transacties zijn eigenlijk recht 1 op 1 geweest. Dus gewoon aankopen van of verkopen aan. Maar wel met een bepaald doel om in deze hoek toch zoveel mogelijk gronden te concentreren. Maar jij hebt daar als rentmeester toch een hele bepalende rol in, want jij brengt al die partijen bij elkaar. Ja, wij brengen die partijen bij elkaar. Wij zien dat ook in zo'n gebied zitten. Kijk, er zit natuurlijk weinig. Piet Vis Topdeuren was eigenlijk een van de enige boeren die nog in deze hoek een echt bedrijf had. Dus dan is het altijd al makkelijker om met ruilingen een oppervlakte bij elkaar te krijgen.
En inderdaad, wij hebben dan proberen daar toch de lead in te hebben om die mensen bij elkaar te brengen. En daardoor een bedrijf als dit gerealiseerd te krijgen. Ja, het hele proces is heel voorspoedig gelopen, laat ik het ook zo voorstellen. Er was ook voldoende aanbod van grond in 2005. Laten we dat ook even daarin meenemen. Er wordt dus voldoende grondweg aangeboden om zoiets te kunnen realiseren. De huidige markt is natuurlijk heel anders. En dan had het ook een stuk lastiger geweest. We hadden toen echt heel veel grond op de markt. Landbouw zat een beetje in zak en as. En ja, dat is de laatste 2 jaar is dat ook helemaal gewijzigd. Dus dat maakt dit soort processen dan ook wel moeilijker in de huidige markt dan in de markt van 2005. Maar het is inderdaad voorspoedig. Als je dat in 3 jaar kunt doen, is dat inderdaad voorspoedig gelopen. Ik moet ook zeggen dat de familie van de Torren daar ook, die hebben dat heel rustig aangezien. En dat proces natuurlijk wel heel intensief meegemaakt. Van doen we dit wel, doen we dat niet. Maar ze hebben dat ook gedurfd om te doen. Hè.